Voelt u zich lijsteloos? Opgelijst zelfs? Geen probleem, want de komende weken speel ik speciaal voor u een paar tracks uit mijn lijstje met favoriete platen van het afgelopen jaar. De sarcastische medemensen onder u kan ik van harte Inne van SCUD FM aanbevelen. Een bende verwaande apen uit Londen. Enkele leden kent u ook van Fat White Family, maar dit is vooral het project van vocalist Jaja Sapien. Dat is het pseudoniem van ene Warren Mansfield, die verder ook zanger is van Meat Raffle. Waarschijnlijk de hedendaagse band met de meest toepasselijke naam. Want is er iets meer typisch Brits dan een zak rauwe worst winnen tijdens een pubquiz? Jaja Sapien is dan ook thuis in de mooie Engelse traditie van licht beschonken kankeren op alles en iedereen. We horen echo's van The Fall, The Nightingales en van Pulp. Maar ook van troosteloze pubs, stinkende bettingshops en post-Brexit malaise. I asked you to do just one thing. For me.
Speaking about the Nightingales, de postpunk-veteranen van Robert Lloyd zijn helemaal terug. In de documentaire King Rocker vertelt stand-up comedy genius Stuart Lee over zijn liefde voor de muziek en teksten van Lloyd. Ook Paul Marley, Kevin Eldon, Mark Riley en John Peel from Beyond the Grave mogen hun zegje doen. Alleen mij zijn ze weer vergeten vragen. Anyway, ook hun platen sinds hun Reformation in 2004 zijn echt de moeite waard. Lloyd is een grumpy elder statesman geworden die rake observaties combineert met een speels gevoel voor humor. Niet slecht voor iemand die in het begin van zijn carrière werd uitgemaakt voor amateuristische rukker. Toen zijn eerste bandje, The Prefects, in 1977 op tournee mocht met The Clash, werden ze na een paar optredens door Clash-manager Bernie Rhodes voor amateur wankers uitgemaakt en van de affiche verwijderd. Sindsdien gebruikt Lloyd dat als geuzennaam. Een compilatie van de Prefects heet zelfs zo. Zijn volgende groepje, de Nightingales dus, waren nog steeds vrolijke wankers, maar iets minder amateuristisch, want ze blijven maar geestige platen maken.